Als het benstok knikken is of huisles, en dan de tjuster nevelwacht en in koude winter komt, dan gaat alle man in zijn hof en in zijn huis. Dan weint en goelt het onjerbeen en beschreeuwt aan zijn nekende leer en zijn huislezens en zijn huid die hem helpen mast zijn honger en de koude nevelwind.